Zometeen langs die lange oprijlaan zullen ook mensen stijgen uit de dorpen. Zometeen langs die lange oprijlaan zullen ook mensen stijgen uit de dorpen. Zometeen langs die lange oprijlaan zullen ook mensen stijgen uit de dorpen. En daar gaat een auto tegen het monument aan. Wat gebeurt daar nou toch? Dit is verschrikkelijk. Er liggen mensen op de grond. En dit ziet er echt uit. Het is in ieder geval absoluut niet gepland. Het koninklijk gezelschap is ook geschokt. Er lagen mensen op de grond. Met grote vaart. En de grote vraag is natuurlijk, is dit opzet of is dit een ongeluk? Want de koninklijke bus ging net voorbij en er komt inderdaad vanaf de richting, de noordelijke ring rond Apeldoorn, komt die wagen. Die heeft blijkbaar al wat geramd, want er is al het een en ander aan kapot. Ja, ik zie de auto staan. En rijdt recht op die naald af, maar is dus door die menigte heen gereden. Zometeen langs die lange oprijlaan zullen ook mensen stijgen uit de dorpen. Zometeen langs die lange oprijlaan zullen ook mensen stijgen uit de dorpen.